en heren, we staan hier bij de dochter van Saskia, Michelke. Kind, heb ze dat in de zin? Ja, goed. Daar is de kamer. Wat bleef? Is met geluid. Gelukkig nee. Vindt ze het gezellig? Ja. Wat ben je eigenlijk aan het doen? Ja, bandjes voor de VIP. Voor de VIP, wat is dat? Lui wat, ja, belangrijk zien vooruit te staan. Ben ik ook in de VIP? Ja. Goed zo. Jackie! Dames en heren, Ludwig van Dijk. Heb je in het Frans gezongen? Ik verstond geen meter ervan. Nee, ik weet het nog Frans. Hoe ging het over? Als je mij doet. Ik heb dat in het Frans gezongen. Oh nee! En luister, je gaat ouder. Ik had er niet meer zo goed met, hè, jong. Ja, maak er niks uit. Heb je dat in de zin? Ja, zeker. Heerlijk, hé. Wat gaan ze me nou nog doen? Drinken en opletten wie het geeft, hè. Nou, wat ze. Dat is het, hè. Oh, eerlijk jong, vertel eens, wie is er met... Ja, goed, ja. Ja, geweldig. Met die gewoon. Met zijn gruus op de nisjeke. Ja. Kijk dus alles in, zit er alles. Lekker wie voor. Ja, dat laat ik dat zeggen. Als voor die gaan luisteren, maar voor mij. Ik heb het al goed gemaakt met Hans. Ik heb al gezegd, Hans, ik kom er niet meer toe. Ik moet even kijken dat ik even neven teun is, dat ik een beetje los. Dan ik het van allemaal gegeven. Ja, maar ik ga dat allemaal niet duren. Ik heb het nog op de shoot gaan met de lui, ja. Oh, dat snap ik, jong. Luister. Wat kunnen we nog van verwachten in de toekomst? Heel veel, hou het maar goed in de gaten. Ja, oh ja, laat het met rust. Amuseer dich nog. Goed, dank. Dames en heren, neem me, ik ben een co-presentator. DJ Markske. Markske, jong. Wat kan Stieg vertellen over het verloop van de CD-presentatie tot nu toe? Het is geweldig, het is sowieso hartstikke chic dat het gas is goed verkocht. Dat kan je dus niet van zeggen in Maastricht. Maar vanmiddag een 4 voor hebben we voor de laatste kaarten verkocht en gezeten. Het zit helemaal... Jongen, vel hem even de zon. Even de zon. Even. Nou, wat we zeggen. En die leuk komen allemaal speciaal voor Saskia. En dan moest je gaan weer zeggen. Oh, even bij jou kijken nou, jong. Ik ga me even een toetje friet eten. Toetje friet, ja. Hoi dan. Wat bleef? Wie gaat er dan? Zat er nu door je vrouw? Ja, geweldig, ja, dus u zit daar. Stamme lichaam. Ja. Dat is niet gewoon. Nee, gewoon, nee, dat dacht ik. Je moet een beetje gezopen worden. Hij zoeken niet. Nee, vertel zo binnen. Ik ga het dadelijk zeggen. Is op zich ook wel een schoon beeld om even zo te kijken naar de lui. Vindt ze nog leuk? Jawel, heel erg. Staan ik in de weg? Een beetje wel, ja. Goed, ben er wel weg. Goedenavond. Nou, wat we zeggen, jong. Fijn. De jongen, daar ben ik eens hinderen. Ja, wat voor kappenmeester? Paco of cola's of koffie of fris of Pilsje. Zeker. Ja, maar jongen, niet zo blij met de nummer zat. Wie zit er bij die? Ja, dat kunnen we goed toch, hè? Geef ze de baas. Een beetje. Nee, de baas staat op je achtergrond. Oh joh. Gaan we het ook de baas niet weten? Geef ze de baas. Ja. Zit je tevreden met wie je tot nu toe gaat? Hartstikke gezellig. En wat vind je van de muziek? Super. Super. We houden ervan dat we komen voor een werkje. En veel zien we helemaal echte zangen. Dat wou we zeggen. Wat bleef? Dat wou we zeggen. Dat wou we zeggen. En ik ga me voor vanavond dat ik mijn zeg maar een nieuwe blouse aangedoen. Ja? Zou het je? Had eigenlijk een beetje raar in moeten zitten. Gezeten, dames en heren, want alles is gedaan, hè? En we hebben de toastjes gemaakt voor de artiesten, voor de geluidslui. Hij is de stroom, dat is allemaal van afblijven met mijn klauwen. En natuurlijk lekkere neutjes en zo. En we gaan nu even naar de entree. Want er zijn ook van alles te doen te zien met de entree. Ik heb allemaal juweeltjes kopen en zo. En zeg jong, wie het ze eigenlijk met de camera?
Jules, en dan gooi je nog. Ik zou zeggen, nu des even zo'n fade out. En dan gewoon weer even naar de 3. Goed zo. Ja. Menoke, wat ben je aan het doen, schat? Juwelen verkopen. Juwelen verkopen. Juwelen aan verkopen? Ja. Ah ja, en wieso ben je juwelen aan verkopen? Het is een cd-presentatie. Ja, dat weet ik. Maar Saskia heeft me daarvoor gevraagd. Die vindt dat leuk omdat dat bij haar past voor als entry. En dat zou je verkocht? Ja, dat hebben we al verkocht. Wat hebben ze allemaal al verkocht dan? Een armband, oorbellen, kettingen. Zeg je, is het duur? Nee, dat valt wel met. En heb ze al van de lover gehad? Van mijn lover gehad? Ja, en heb ze al een armbandje of zo van eentje van de lover gehad? Zo gaat het ook bij de jeugd. Ja, dat klopt. Ja, dat heb ik ook, ja. Maar je er vanavond gaat gekocht? Nee, dat is niet hij. Want in een lamzak, hè? Nee, dat is gewoon vanavond alleen voor te verkopen en niet voor te vieren. Amuseer zich een beetje. Ja, zeker. Laat die weer met rust zien, probeer te wegen. Oké. Dat is voor Sas, dat is niet voor mij dit, hè? Nee, Sas gaat er morgen aanloeren op de tv als ze een kater heet, ja, voor de bij. Leuk. Nou, bedankt Saskia voor het ijsstol, wel leuk. Ze vinden het leuk, Sas. Oh, heb je al iets gegeten? Ja. Wat heb je gegeten, ze vragen me. Nee, ik hoefde niks, jongens. Zie maar eten. Had ze wel honger? Ja. Dat ziet er prachtig goed, mag ik dat zeggen? Ja, Zeg je nog een keer, dat ziet er prachtig goed. Wacht even. Saskia gaat hem gekeken met een houten kop hè, op de bank en zo. En dan zie ik dan kunst van, ik vind het best wel leuk, deed ze niks. Dan zei Koen, Saskia, ik vind het super vet, kijk maar, ik heb alle cd's. Saskia heeft super veel als ze heeft gezongen. Oh, zo jong, dan wou we zingen. Nou, die hoor, einde van de story. Vroeger als ze een volwassene tegen die zagen, jong, dan moest dat doen en deden ze dat gewoon. Nu rennen ze weg, gewoon even kijken bij, wie heeft de jong betaald voor mat. Volgens mij van Kapelpriet. Koop je frieten, juffrouw? Frikadellen, alles wat ze wilt. Heb je gewoon Chinees? Nee, dat niet. Je gaat kort erbij komen, ik ben maar klein. Nee, ik heb geen Chinees. Heb je het gehoord vanavond? Ja, redelijk wel. Ja. Wat is de favoriete snack van de lui? En een frikadel. Frikandelke of frikandelke speciaal? Frikadelke speciaal. Allebei. Het gaat stinken binnen, hè? Nee. Ik heb er nu zo'n frikandel speciaal gegeten, zonder te stinken. Nu staat er neven Julke daar, die kleine gemeente daar, die moet weer luister, Julke is aan het opnemen. En morgen gaat Sas dat bekijken. En dan nu ze dicht dat zeggen. Nou, we kunnen nu nog het rood knippen. Nou. We kunnen nu nog zeggen, luister, Sas, voor de voormiddag. Dus, wat ze nog niet herkansing of zeg ze, ik laat het staan. Herkansing. Herkansing. Nog een herkansing. Knippen voor het rood, hè, Jules? Ja, is goed. Jongens, wat vind je van Saskia? Leuk. Oh, zo, dat wou ik zeggen. Dan gaan we er weer naar binnen, Julke. Dames en heren, mijn naam is Shaki Pange van Radio Mabadoni. En dit is Steven Teunis. En we gaan even backstage kijken of er een artiest zit. Zo niet, dan kunnen we daar even goed rusten. Kom Julke hier, kom! Alles onder controle! Ja. Even plassen. Heb jij een hulp nodig? Nee. Nog niet? Ja, nog niet. Straks wel. Als je nu straks even hulp nodig hebt. Om het om te golen, hè? Oh, zo. Meneer. Meneer, Ja, meneer. heb je er nou eens in? Ja, vind je wel, joh. Je zit hier voor Saskia. Wie zegt ze? Je zit hier speciaal voor Saskia. Ja, nee, we zien eigenlijk goed voor de gezelligheid. Dus. Wat vind je ervan dat hij niet gerookt mag worden? Dat kan niet, hè? Nee, ja, nee. Ik vind alles goed, hè. Dus. Ik vind dat je er prachtig goed zit. Ja, maar dat moet toch ook, ja. Dus. Hey, we moeten even wel zeggen, hè. We zien hij niet voor Saskia. We zien voor Daal of 6, hè. Wat is Daal of 6? Daal of 6, dat is een wereldteam.
Dus, en daar is Iverij. En daarvoor is het toevallig op Daalhof. Dus. En luister, nog een zeker aan Daalhof 6. Je vindt het toch gezellig om mij bij Saskia te zijn. Ja, ja. Geef me een knoevel.